behoorlijk wat burn-out klachten. Het shot waarvan je wist dat het zou komen in deze video. Sorry jongens voor deze rap. I'm learning so much. Precies dat. Hallo lieve mensen, bedankt dat je kijkt naar dit hele bijzondere experiment. Ik ga namelijk een maand lang stress ontwijken. En nu denk je misschien, waarom is dat zo bijzonder? Nou, dit experiment gaat me nogal persoonlijk aan het hart. Je weet waarschijnlijk dat ik sinds januari minder video's ben gaan uploaden en dat is natuurlijk niet zomaar. Ik dacht even een paar weken vakantie te nemen van YouTube, maar de klap kwam behoorlijk hard binnen en dat werden een paar maanden. Ik hou persoonlijk niet zo van labels geven, maar omdat het toch wat makkelijker maakt. Ik had en heb behoorlijk wat burn-out klachten. En ik ben niet de enige. Sterker nog, 1 op de 4 millennials, mensen tussen ongeveer 22 en 37 jaar, hebben last van burn-out klachten, blijkt uit onderzoek van Interpolis. En dan heb ik nog niet eens de mensen meegeteld die het of niet durven te zeggen of het misschien niet van zichzelf weten. Interpolis wil zich er graag voor inzetten om deze cijfers te minderen en daarom is deze video dan ook een partnership met hen. Ze willen goede oplossingen bieden en hulp beter beschikbaar maken om het tij te keren. Want niet alleen is het natuurlijk mega shit dat we dit met zoveel ervaren, ook kost het Nederland echt insane veel ziektedagen. En dus ook knetterveel geld. Door in deze video mijn persoonlijke ervaringen te delen, hoop ik een beetje positief bij te dragen hieraan en vooral ook steun te bieden aan jullie. You are not alone. Hallo lieve mensen, het is dag 1 van dit experiment. Het is vandaag vrijdag, we zijn gisteren teruggekomen uit Bali. Hier is lieve Flurps, die mij denk ik wel heeft gemist, maar ik haar uiteraard nog 1000 miljoen keer meer. Ik kan je hier alvast een hele troepkamer laten zien. Vandaag wil ik wel van alles gaan doen, maar ik heb best een zere kap. Dus dat ga ik gewoon niet doen, want er zijn eigenlijk niet echt prio's. Echt mega harde deadlines of zo die ik heb en ik moet naar mijn lichaam luisteren. Denk ik dat ook het boodschap is van dit experiment. Kijk eens wie daar is. Daar is Maxi, hij bestaat nog. Oh. Wat een lolbroek. Ik wilde even een update geven over het feit dat dit al de derde dag is dat ik niet heb gefilmd. En dat komt omdat ik echt... lui bent. Je bent een vlogger, een YouTuber. Lui, YouTubers allemaal, influencers. Omdat ik echt kapot ga van de koppijn. Maar vandaag wilde ik eigenlijk wel werkdingen doen, maar kon ik dat gewoon echt niet. Ik heb dat redelijk geaccepteerd. Nou, ik heb de bare minimum gedaan, laat het zo zeggen. Maar ja, alle stress die daar dan weer bij komt kijken van het niet doen, heb ik even probeert te negeren. Het shot waarvan je wist dat het zou komen in deze video. Ik heb heel weinig gefilmd en dat komt omdat we echt een hele rare week hebben gehad. Ik had een lunch op mijn chocoladereep. Maar op dat moment belandde ook Max's broertje op de intensive care. En de dag daarna mijn beste vriendinnetje. Met allebei gaat het overigens weer goed, gelukkig. Het is inmiddels 2 weken verder. En ja. We hebben ook geprobeerd een hond te adopteren. En dat... hebben we direct eigenlijk na Bali, dat we terugkwamen, gebeurde dat eigenlijk. Want we hadden daar lang over nagedacht en dat wilden we. We waren al heel lang mee bezig, maar dat is helemaal verkeerd gegaan eigenlijk. Want daardoor ben ik zo mezelf voorbij gegaan. Dus dat, ja, soms dan plan je het leven en dan... doet het leven niet zoals je het plant. En dat is helemaal prima natuurlijk. Maar ja, ik heb de afgelopen weken zoveel gehuild en hartkloppingen gehad. En zo'n hele druk over je hele borst. En heel veel hoofdpijn. Dus vandaar dat ik ook niet zoveel heb gefilmd.
Dat is natuurlijk ook onderdeel van het experiment, dat ik doe waar ik zelf behoefte aan heb. Maar ik vond nu toch ook wel dat ik even een updateje moest geven. Zo stom, hè, dat je dan, dat je eigenlijk wel weet, misschien dat je grenzen overgaat. Maar dat je dan toch de eigen wijze weer bent om ernaar te luisteren. Omdat je of sterk wil zijn. Of omdat je vindt dat je bepaalde dingen moet. Of gewoon omdat je hoofd dat dan bedenkt, luister je daar niet naar. En dan moet je lichaam maar weer in actie komen om het even, weet je, als je niet luisteren wil, dan maar voelen. En dat dan eigenlijk, die lichamelijke klachten zoals die hartklopping en zo, dat is gewoon een soort van last resort volgens mij. Dan, als je beter, denk ik, met je lichaam in contact staat of je wil er meer naar luisteren, dan kun je dat misschien wel voorkomen. Het is wonderbaarlijk hoe je lichaam in elkaar zit en hoe je geest invloed kan hebben op je lichaam. Ja. Max, ik zat te denken, aangezien ik een maand stress moet vermijden, moet ik eigenlijk ook dat actief tegengaan. Dus eigenlijk vind ik het wel een heel goed idee als jij mij misschien even gaat masseren heel vaak. Maar wie van de twee is dan actief aan het ontspannen? Hou dan maar gooi je mond en doe maar even zo mijn schouders. Krijg je voor weer knuffels. Hallo jongens, ik ben onderweg naar een PR-event waar mijn vriendin Milou een yogales gaat geven. En ik ben dus onderweg, ik ben er bijna en ik merk in de metro dat ik heel erg hartkloppingen begin te krijgen. Maar ik ben helemaal niet per se bewust zenuwachtig of dat ik denk dat het heftig is ofzo. Dus ik vind dat wel een beetje raar. Ik denk dat ik meer stress ervan krijg dat ik me er lullig over zou voelen als ik dat nu zou afzeggen. Dus als ik nu toch zou zeggen op het laatste moment van oh, ik kom toch niet. Dus dat ga ik ook niet doen. Dus ik ga het maar gewoon doen. Hopen dat yoga me een beetje rustig maakt. Maar het is wel raar. Wat probeert je lichaam je dan toch te vertellen? Ik weet het niet zo goed. Nou, ik ben dus super blij dat ik ben gegaan, want ik ben helemaal weer vol met positieve energie. Ik heb wat leuke mensen gesproken en de yogales was eigenlijk ook wel heel erg fijn. En nu bedenk ik me dat ik dat misschien toch wel wat vaker weer moet gaan doen. Want ik heb altijd zo'n idee van, oh, daar heb ik dan geen tijd voor. Maar dat slaat natuurlijk nergens op. Je moet gewoon tijd maken. Max zit ondertussen. Ik ben tijd aan het maken om te slapen. Ik ben ontzettend aan het slapen. Het is laat, ik ben een oude man, ik ben moe. Ga je mee yoga doen een keertje? Dat ga ik zeker niet. Oh, oké. Maar ja, de tijd, ergens niet tijd voor hebben slaat natuurlijk helemaal nergens op. Het gaat om prioriteiten stellen. En als ik nu bedenk dat yoga goed voor me is, dan moet ik daar tijd voor maken. Super inzicht, Marije. Het is echt I'm learning so much. Precies dat. Ja, nou, alsjeblieft, deze wijsheid. Gratis en voor niks. Goedemorgen, jongens. Het gevolg van je op zich best wel goed voelen gisteren en dan meteen weer allemaal dingen doen, is dat ik totaal niet slaap. Maar echt niet. Ik lig dan helemaal gewoon adrenaline vol. Dat is geen woord. Vol met adrenaline. Vol met adrenaline in bed. En gewoon om 3 uur 's nachts nog steeds. En uiteindelijk word ik dan wakker met superveel hoofdpijn. Zoals nu ook weer. En ik vraag me af hoe dat werkt, zeg maar. Waarom, ja, of je dan overprikkeld bent of zo. Dat je dat dan 's nachts niet kwijt kan. Of ja, ik ben daar heel benieuwd naar. Ik vind dat een goede vraag voor een expert. En ik ben ook benieuwd of anderen dat mensen dat wel eens hebben, dus... Nou, ik merkte het gisteren al aan je, toch? Wat dan? We hebben gisteren best wel veel dingen gedaan. Mm-hmm. En toen waren we klaar met de belangrijkste dingen die we hadden. En toen wilde jij meteen weer door met hele gejaagde blik in je ogen van... Oh ja, dan gaan we nu dit doen. Toen zei ik, nee, je gaat helemaal geen flikker doen. Je moet je computer dicht doen. Je moet stoppen, want ik zie in alles dat je te veel gedaan hebt. Ja. En toen had je zelfs iets van, oh ja. Ja. Want toen was je al lang, dat was 3 uur 's middags en eigenlijk was je toen al klaar. Toen had je gewoon eigenlijk gewoon de rest van de dag moeten gaan zitten en toen s'avonds had je nog alle afspraken. Ja, grenzen leren kennen. Dat is nog wel een dingetje. Kom nou heel even gezellig doen. Geef ik je extra kattenbroekjes. Ja, rupsie.
Verpte geluiden zijn wel heel erg ASMR. Goed, joh, dit. Oké, over en sluiten. Oké, jongens. Ik moet jullie iets bekennen. Iets waar ik me best wel voor schaam. En ik heb gemerkt dat ik de laatste tijd mijn emoties eigenlijk het beste kan uiten middels rap. Dus ik heb iets voor jullie geschreven. Mijn leven al jaren niet meer gewoon. Alles draait om die fucking telefoon. Tuurlijk ben ik blij met alles dat ik ermee kan. Maar 8 uur per dag is toch niet normaal, man. Gelukkig ben ik dope, hype en vet cool. En duw ik je de digital detox in je smoel. Even geen social en mijn Insta op slot. Krijg ik dan zo mijn stress opgelost? Ja, sorry jongens voor deze rap. Even zonder grappen, ik ga wel echt dus een digital detox doen. Ik denk dat dat goed voor me is. Ik denk dat ik telefoonverslaafd ben. En daarvoor ga ik me aanmelden bij deze Digital Detox Challenge van Interpolis. Kun je via Facebook doen, maar ook via Instagram als je Facebook stom vindt of niet hebt, whatever. En dan leer je dus in 7 dagen door middel van opdrachten een beetje af te kicken. Dus ik ga dat nu doen. Ik heb op Instagram gevraagd of jullie met me meedoen. Heel veel mensen doen mee, vind ik vet tof. Ben ik niet alleen. Ik deelde overigens ook een screenshot van hoeveel uur ik dus gemiddeld op mijn telefoon zit. En dat geloof ik was meer dan 4 uur per dag. Vond ik nogal schokkend, want 4 uur per dag, weet je hoeveel je daarmee kan doen? Tuurlijk, het is ook wel mijn werk, maar dan nog. Ik weet gewoon dat ik er meer op zit dan dat ik hoef op mijn telefoon. Niet letterlijk zitten, maar je snapt het. Maar goed, wat ik dus verontrustend en grappig tegelijk vond, is dat ik best wel veel berichtjes kreeg van mensen die zeiden: oh joh, valt wel mee. Ja, ja, screenshots van 6, 7 uur, 8 uur op een dag. Val ik dan wel mee? Of ben jij gewoon echt heel erg? Goed, ik ga je op de hoogte houden hiervan. Je kan gewoon ieder moment meedoen. Kan ook vandaag als je deze video kijkt. Het staat gewoon altijd online. Dus keep you posted. Zo, welkom bij Koken met de Bielen. Hallo. Mocht je denken, wat heeft zij nou voor raars bij haar oog? Ik was met Furby aan het knuffelen en die gooide opeens een nagel naar mijn ooglid in haar enthousiasme. Bijna oog kwijt. Is goed afgelopen. Ja, ik ben pannenkoek aan het bakken. Want ik heb de afgelopen dagen heel gezond gegeten. En nu had ik vet zin in pannenkoeken. Dus dan ga ik pannenkoeken eten. Max is weg. Ik wil even vertellen over mijn challenge. Want die is eigenlijk heel erg goed gegaan. Ik vond hem heel leuk om te doen oprecht. En oké, een momentje van de waarheid. Ik vond het heel leuk. En ik denk oprecht dat het mijn telefoongedrag heeft veranderd. En dat ik dat ook wel blijf doen. Want vooral een van de opdrachten is bijvoorbeeld een uurtje voordat je gaat slapen en een uur nadat je wakker bent niet op je telefoon kijken. Dat geeft zoveel rust. Maar echt. Dus ja, ik kan het eigenlijk iedereen wel aanraden. Probeer het. Het zijn echt makkelijke opdrachten. Heel leuk. Het bouwt zeg maar op. En ja. Ja, ik heb echt het gevoel alsof ik gewoon een rustigere week heb gehad deze week. En dit is fijn. Dit is echt fijn. Nog eentje om het af te leren. Het is echt zo niet spannende televisie dit. Max, heb jij ook wel eens dat je dan... Oké. Mijn leven in een metafoor. Er vallen dingen en ik doe gewoon een kastje dicht. In plaats van te accepteren. Oh. Kastje blijft dicht. Ja. Misschien moet ik het opruimen. Ik heb weer ontzettend mijn dag niet. We gingen vanochtend even werken en toen werd ik van alles geïrriteerd. Heb jij dat ook wel eens? Dat je dan, dat zelfs dan de ijsblokjesmachine van het restaurant of zo, of dat iemand met harde slippers komt lopen, dat je dan, dat je helemaal gek maakt? Dat je geïrriteerd hebt? Nou, ik heb het zelf niet zo veel. Ik zal even, ja, dan ben ik op een beeld. Ik zag wel heel erg aan jou dat je het heel erg had vanmorgen. Want we waren midden in een gesprek, we waren druk aan het werk. En er gebeurde ineens van alles en er was allemaal herrie en geluid. En ik zag aan jouw ogen, die gingen echt zo staan. En je keek me wel aan, maar je keek me niet meer aan.
Je was echt helemaal weg of zo. En dat, je kon het gewoon allemaal eventjes niet meer processen. Ik ben nu ook gewoon echt wel een beetje aan het trillen of zo. Ja. Het is weer genoeg geweest, hè, voor vandaag. Ja. Het is weer klaar. Tijd om met een boek in het park te gaan zitten. Nee, niet in het park. Oh. Ik moet gewoon thuis waar niks gewoon geluid is. Oh, nee, want in het park zijn mensen met slippers. Ja. Mensen met slippers. Nou, lekker rustig aan toch? Je bent thuis. Het is hier niet zo heet als buiten. Ben je nu stress? Ja. 3, 2, 1. Ik werd gefrustreerd en gefrustreerder. Dat soort vragen mag jij jezelf stellen. Even wat werk. Even wat eerlijkheid naar jezelf.